Burgum wil begin 2026 de eerste kaaien van nieuwe wenten aan starters uit het dorp als uit de regio Langje. Dat is een van de uitkomsten van Burgum 2040 ontnota. Denk dan aan wentendeling, leegste in de percelen en leegste in de pan in folie met wenromte. Dus, en dat is nou juist de slag die we bezieken te maken om ervoor te zorgen dat er mensen wel plakrijen kennen. Dat het betaalbaar is en duurzaam en dat het gewoon goed is voor de gemeenschap. Want het doel bij ons is altijd geweest om een gezonde maatschappij, een gezonde gemeenschap te organiseren in Burgum. Stuur op de sterren die het verst stingen, net op de wegen die het verdwijnen. Tweede reden van Burgum werd voordroegen door Tweede Kamerlid Angela Soeboer. Hij joeg een aantal vragen waarom aan het dorp om verder te komen. A. Als je naar de toekomst, wat wil je worden? B. Maar waar ga je dat doen en welke help je daarbij nodig? En 3. Ga je echt de juiste kant op? Dus beweeg je in de richting die je kiezen gaat. Reflecteren kan je leren, is die lijst. Ach ja, zo wat. Het project Burgum 2040 is een jaar los en er is naast wentebouw ook een grote stap zet richting een breeddroegend dorpsrieën. De positiviteit over de toekomst van Burgum neemt ta, verneemt de organisatie. En dat komt ook omdat iets aan het dorp met 10.000 mensen een hele deskundigheid is. Deskundigheid zeg maar, van de beroepen die ze doen, vanuit de hobby's die ze doen, vanuit de studie die ze doen. Ja, en als een deel van die deskundigheid bij elkaar brengen kan, ja, dan maakt het zo'n enorm verschil in de gemeenschap. En dat proberen wij de komende tijd voor elkaar te krijgen. Soeboer zocht ook wel uitdagingen zat hij van Den Haag uitzocht naar de regio Noordoost-Friesland. Nou ja, goed, als het door elke regio telt gaat, dan denk ik dat het heel belangrijk is dat er een soort herverdeling komt. Of in ieder geval echt in denken van hoe geven we ons geld om. Dat er echt een eerlijker pad naar de regio gaat. Dat we echt opbrengsten van bijgelijks energiewinning in het gebied houden kunnen.